money. I'm back. Naan, oma? Hoe gaan het? Hey, nou? Hoekom klink oma so happy? Wat kan ik zeggen? Today was a good day. Je kan zo zien. Zo de party, ik ga vrouw. Was oma zijn eerste optreden, nee. Ach nee, mijn kind. Wat zal je uw tijd willen komen morgen met zulke onbelangrijke vragen? Business is good. Ik heb een goede gevoel over die. Die is onze winrecept. Oké, dan als oma zo zeker klinkt. Trust you me. Dat is al wat je moet doen. Trust you me, mijn kind. Is my auntie se gig al klaar? Ja, zoals je kan zien. I was going, I was working, and I was paying. Jo, dis mooi. Ja, ten minste wordt daar nou iemand in die huis betaal om een rechte nar te wees. Jane zei dat ik moet tips vangen bij mijn oma. Whatever. Ach, shame. Het ik alweer op bezig se gevoelens zeer gemaakt. Nee. Je moet tegen Harry. Ik is hier voor jou bezig. I will show you the way. Je kan meer een student raken en ik zal je master wees. Nee, dankie my auntie. Ek dink jy daar's veel om te leer. O nee. En wat die master voor jou sê, dat is een diepte. Behalve net die narwees en kindertjies laat lag. En hoe bedoel my auntie? In de eerste plek best moet je betalen voor je diensten, als je nar is. Maar, als je goed en slim genoeg is, dan zal je zeker maken, je staat bij elke kinderparty weg met een paar extra bates, wat je geld weer kan terugbrengen. Met andere woorden, je hebt nog bij je meer als die peanuts wat je gekregen bij die birthday party. Van wat 'n extra bates van praat my auntie? Why talking when I showing? Boom! Een van die kinderen zijn pa, zijn splinternieuwe hemp, wat ik gekregen heb. Boom! Limited edition Chinese bowl. Vast je komt bij zijn. Ik heb klaar voor, maar wie zei, je kan niet weten. Boom! ZY960 F.3. Maar dis steel. Zeg wie? Nee, wie nie my auntie, die is steel. Denk jij niet mensen in de government weet ook alles stelen? Maar denk jij dat is verkeerd? Ja, maar my auntie was mos nie. Eintlik het auntie 'n punt beet. Exactly. Had je nou busy? Join me. Vooral nou, ik heb een assistent nodig. Die bezigheid groeit en ons is bezig om uit te breien. Maar nou, uitbrei, hoe bedoel my auntie? Veel van volgende maand af, want ik heb tijd voor kinderbirthdayparties meer niet. Dan perform ik bij funerals. Auntie is seker nie serieus nie. Hoe perform 'n clown by 'n funeral? Wel, als je eigenlijk mooi aan denkt, is het bijna makkelijk busy. Jij vertel heilige jokes. Goodbye. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.